Curaçao een nieuwe gouverneur heeft. Vanochtend is Maurits de Kort officieel beëdigd als de nieuwe gouverneur van Curaçao. Er was een plechtige vergadering van de Staten ter gelegenheid van de ambtsaanvaarding van de nieuwe gouverneur Maurits de Kort. Hij vervangt Lucille George Wout, die de afgelopen 12 jaar gouverneur was op Curaçao. En de Kort is 51 jaar. Hij is nu nog was president van het gemeenschappelijk hof van justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. En daarvoor was hij bestuurslid van het gemeenschappelijk hof als vicepresident. Hij begon zijn loopbaan als advocaat en werkte onder meer op Curaçao, Sint Maarten en Aruba. Vanaf 2011 is hij rechter. En zoals gezegd, hij vervangt Lucille George Wout na 12 jaar, de maximale periode voor een gouverneur. Gaat zij met welverdiend pensioen. En Maurits de Kort, nog jong, 51 jaar, staat aan een mooie taak. Alle succes!